Het is heerlijk weer vandaag, het waait zo'n 10 knopen. Dus ik heb de spinnaker erbij gepakt en gehesen net. En in deze video ga ik uitleggen hoe je een symmetrische spinnaker trimt. Ik zal eerst ingaan op de basis van het zetten van de spinnaker. Daarna hoe je de spinnaker zo optimaal mogelijk blijft trimmen. Ik heb mijn spinnaker net gehesen, maar ik ben nog niet helemaal tevreden met hoe die staat. Ik zou hem nu beter willen trimmen en snelheid gaan maken. Zoals je hier ziet gaat het trimmen van mijn spinnaker niet goed. Dit los ik op door alle stappen van deze video door te lopen. Er zijn een aantal kenmerken die mij helpen om te zien of ik de spinnaker goed heb getrimd. Het loef en leilijk moeten symmetrisch zijn en in het midden omkrullen. Daarbij moeten mijn schoothoek op dezelfde hoogte staan. De boom staat horizontaal en in het verlengde van de giek. Hoe kan je een spinnaker optimaal trimmen? Stap 1. Zet de boom op de goede plek met de loefschoot. Ik begin altijd met de spinnaker zoveel mogelijk naar loef te halen, achter het grootzeil vandaan. De boom kan van binnen naar buiten en dit doe ik door de loefschoot aan te trekken en te laten vieren. Stap 2. Stel de leischoot. De spinnaker staat nu aan de loefkant. Ik laat de leischoot zo ver mogelijk vieren totdat het loeflijk net een beetje omkrult. Als het niet omkrult staat het te strak. Als ik de schoot te ver laat vieren valt de spinnaker in. Dat is een lastig moment. Een vuistregel is dat je de leischoothoek maximaal mag vieren tot de vorstdag. Stap 3. Bepaal de hoogte van de boom. Met de hoogte van de boom beïnvloed ik de bolling van het loeflijk. De hoogte van de boom kan ik bepalen door de neerhouder en de ophouder van de boom te stellen. Op sommige boten kun je ook de hoogte van de boom op de mast bepalen, maar bij zoef kan dat niet. Het beste is als het loeflijk in het midden omkrult. Mijn spinnaker valt nu bovenin, dat betekent dat de boom te hoog staat. Soms valt hij onderin en dan staat de boom te laag. Hoe verder je de boom omlaag zet, hoe strakker het voorluik van de spinnaker komt te staan. Een vuistregel is dat de spinnakerboom horizontaal moet staan en in het verlengde van de giek. Soms vind ik het lastig om de hoogte van de boom te bepalen waarbij die horizontaal staat en de spinnaker in het midden omkrult. De basis van mijn spinnaker staat nu goed. Maar er zijn nog een paar dingen waar je op kunt letten om de spinnaker nog beter te trimmen. Stap 4. Optimaliseer de schootspanning en zet de barberhaller goed. Ik check altijd de schootspanning om het optimale punt te vinden. Dit vind ik lastig, omdat het verschil tussen omkrullen en invallen een hele dunne lijn is. De barberhaller is een lijn waarmee je de positie van de schoothoek aan lei kan stellen. In principe wil ik op diepe koers de bolling van het loef en leilijk vrijwel hetzelfde hebben. De vuistregel is hierbij dat beide schoothoeken op dezelfde horizontale lijn moeten zijn. Als ik de barberhaller aantrek, komt de leischoothoek verder naar voren en naar binnen. De barberhaller doet dus hetzelfde als wat de boom bij de loefschoothoek doet. Mijn leilijk valt nu bovenin. Nu moet ik de barberhaller losser doen. Valt hij onderin, dan moet de barberhaller strakker. Stap 5. Voorkom slingeren. Als er veel golfslag is, gaat zowel de spinnaker als de boot slingeren. Dit wil ik zoveel mogelijk vermijden. Dat kan ik doen door de speed te beperken in zijn bewegingsvrijheid. Dat doe je door de boom naar beneden te zetten en de barberhaller aan te trekken. Hierdoor komt de spinnaker dichter bij de boot te staan. Stap 6. Blijf trimmen. Met een stabiele wind en precies dezelfde koers zou ik mijn spinnaker nooit hoeven te trimmen. Maar dat is echter nooit het geval, want de wind verdampt constant. Het blijven trimmen van de spinnaker kan heel veel snelheid schelen, maar vereist ook constant aandacht. Ik wil de maximale kracht uit mijn spinnaker halen. Door trimmen geef ik de spinnaker kracht de juiste kant op, maar wel binnen de grenzen die ik aangeef. Dus ik zal het nog één keer samenvatten. Zet de boom op de goede plek met de loefschoot en ga daarna de leischoot stellen. Vervolgens bepaal je de hoogte van de boom om de bolling van het loeflijk aan te passen. Dan staat de basis van je spinnaker goed. Daarna optimaliseer je de schootspanning en zet je de barberhaller goed. Bij veel golfslag moet je voorkomen dat je gaat slingeren. En tot slot, blijf trimmen. Nu ik mijn spinnaker goed getrimd heb, heb ik veel meer controle en snelheid. Ik sta klaar voor de volgende uitdaging. Hijsen die spinnaker en trim hem maar!